Het wie me te volle werk om het alle jaar uit te pluizen. Dankjewel. Succes. Veel vet. Hallo! Lekker bezig. Ik heb steeds 50 nodig om te krijgen. Wat kleinsmessen? Je kent toch? Geweldig. De mond is oppakt van verbeerd wapenbezit. Pas na een liedse 20 minuten kregen Meppel de eerste... Ik ben aan het inspreken van inspreken.nl. En dat is misschien wel wat voor die, want we samelen zo volle als mogelijk Frieske stemmen. Pas na een liedse 20 minuten kregen Meppel de eerste strafcorner. Hij begon het hier, zat er het oude besleerd. Boukje 2364, tegentank voor het nemen van Aandjelle Soeboer van zelfs een hele bekende Fries. Die had insprutsen en sprek doe nou ek in. En wie je zoals ek twaan kerst op inspreken met Everel, doe kerst een doel del zetten. Ik steeds van ik wil elke dag 60 centjes bijvoorbeeld inspreken. Eerst wat om de romme kant, maar ik zei ze, maar leer, als het elke dag even doet, dan hebben we samen die 200 oren vol. Geweldig. Oh, maar Shannon, mooie Mercedes. I have enough kids. Sure. Maar waar is dit van? Ik ga een YouTube-kanaal, de Friese Vlogger. Ik interview mensen op stritten. Oh, zo op die manier. Ja. Ik denk misschien wel je hoofdcultuur niet het teruggoed vond. Hè? Maar van dat ik even... Dit zou wel een heel goeie wezen. Nee, ik had even wat ik heb wat straks even van de velden wat boeken besteld. Oh, dus zo. van de koffer. Ja, Ja, ik denk ook op reis of zo. ja nee, dat ook. Maar nou net. Can I ask you something? Sure. Yes? Sure. Where are you heading to? Where are we heading to? That's a great question. Winkelcentrum. Winkelcentrum, waar kom je vandaan? Zijn jullie Engels of... I am. You are? I am. You too? You are English or where are you from? From here. You're from here but you talk in English? Yes. Why? It's easier. It's easier. Sorry? It's easier to talk in English than Dutch. Easier, why is it easy? You didn't learn the Dutch? Yes, I did, but it's just easier to talk. Northern England. Northern. Yeah, I come from just above Manchester. Oh, okay. Is this more like almost Scotland or? Yeah, close to Scotland actually. Yeah. Oh, okay. And what? I'm really curious. What are your plans in the Netherlands? Well, I live here now, so I have to actually Study. adjust. Oh, study, yeah. Study, Yeah. yes. What do you study? I study like electronics and like machinery and stuff. Okay. Interesting. Yes. And it's the best to do it in the Netherlands? Yes. Because you get like taught the easier way. Because it's more theory than other schools. Okay. So the best place to be in Holland for the study. Yes. I agree. Yeah. Yeah? Yeah. Not that I really had a choice. I moved here a few years ago, and that's something I just had to adjust. So it wasn't really my choice, but I seem to be fitting in, as far as I'm aware. Okay, but you don't miss England? A bit. Yeah. I'd like to go back someday. But, What do you miss the most about England? well, obviously I miss friends over there. It's a different atmosphere, really. Yes. Yeah, it's something here. I can't describe it. It feels different. But better or more? Can you call it like that or? Well, it's my preference. Yes, the England atmosphere is, in my opinion, better. Oh, the English atmosphere. I prefer the English atmosphere. And how would that's you why. describe it then? What is? Well, like I hear in the Dutch slogan as it's been called is just
to act normal, right? Ja. And like in England, it feels a lot more like you can just do whatever. It feels a lot less restrained, like a straight line. You can just do and go what you want. It feels a lot freer, in my opinion. In England, it's more. Yeah, It's more. in my opinion, from my experience. Okay. So maybe it's. Ja. Wat is een mooi waar. Ik nou, joh, John. Wat vertikken. Goeie. Wat dan ben je het voor len? Ben je wat voor len? Je wordt kwijt. Muts. Muts. Die is afgevallen hier ergens? Ja. Nou ja, jammer dan. Maar recent is hij niet pas afgevallen? Ja, hij is pas aan. Allemaal. Dus is dat hem niet? Ja. Hey, ik denk dat hij er net nog afviel hoor, zojuist. Hoi. Mag ik u het vragen? Ja, Wat hebt u gekocht, meneer? het is een vrijdagmarkt. Oh, de vrijdagmarkt. En wat hebt u gekocht op de vrijdagmarkt? Ja, die appel. Appels? Maar lekker brood zo, ja. Oeh, lekker. En wat voor appels hebt u gekocht dan? Maar mooi, per zak 1 euro. Oh, oké. De brood ook zo. 3 euro zo. Ja. Oké. Ja, mooi koopje. Ja, dank u wel. Ja, Oké. nou, meneer. succes. Dag. Dag. Maar ik zie je maar niet meer in de hoorn. Ja, maar anders loopt ze weg. Oh, is dat het? Ja, dan loopt ze weg. Ja. Ik denk van... Toen je erin zei, hier in mijn holle zei van, dit is meestal een heel lang bielkoor, maar desondanks horen ze nog steeds heel volle koor. Ja, zo werkt het dat, hè? Ja. Ja, weet ik, hè? Maar, Ja, maar zo ja? is het. Ja. Oké. Ja, maar ik moet ze vasthouden, want misschien heeft een ander ze mee, hè? Dat, Ja. Oh, is dat? Oh, is dat erachter? ja, dat is ja, zeker. Ja. Dus romp is goed, hè? Oké, Ja. fijne dag. Ja, hetzelfde, hè? Hoi, bedankt. Ik maak nou een symposium. Symposium? Ja. Waarom? Over een oud-Frieske handschriften. Oud-Fries handschrift? Ja, in Tresor. Oh, zo, oké, leuk. Ja. Denk ik, weet ik niet, maar is dat Ja, leuk? dat is tegen leuk. Zul je er naar uit? Ja. Oké, maar een oud-Fries handschrift? Ja, Maar ja hoe mes, makkelijk- uit de mensen, joh. Hoe de mensen, jongen? Ja, die Ben je een van de eerste die dan Fries kust? Ja. Oh, ja? 1300. Ze kunnen de meesten toen heel oors als nou? Ja. Ja, de taal wie oors en het schrift wie oors. En de vorm van het boek wie oors. En het Fries gaat weer nou spreken, dat heel oors als dat toen weer? Ja, dat is tegen oors. Ja, Ja, hè? ja. Maar lekker spannend. Lieke spannend. Ja. Maar wat voor woorden ben dan bijvoorbeeld heel oors dan? De binnenwoorden die binnen hetzelfde, liek als hoes Ja. en ik en wie. Ze zijn net wij, maar ze zijn wie. Oh, zit we in het Ja. woordvriezen? Ja, als de woordvriezen. Zo? Ja. Oh, dat is het woorden te weten. Ja. Maar er binnen woorden. Laat me even stinken. De beam, dat wie een baam. Oh, baan. Ja. Dergelijks, ja. Oh, dat is nieuwsgierig. Nou, En nou zou ik verder willen, want ik moet er om 12 uur wezen. oké, nou, dat gaan we nog even tieren. Nee, maar best. Dank u wel, hè? Ja. Goed in. Nou, je staat in te wachten, of... Ja, ik stond even te wachten, maar ik dacht ik moet heel langs wachten. Dit is veilig. Zo, voor Wat de... brengt jou in de auto, vraag je mij? Waarom? Wat jou het brengt? Waarom Ik zal alleen mooie oud-collega's Haiti doen. Oh, een Haiti. Ja, Oh. Haiti. Hier in Wouters of zo? Of, Daar om mijn hoek. oh, daar om de hoek. Oké. Nee, ding. Dus Oh, leuk. ja. Wat moet je nog doen? Of, Ja, tuurlijk. Gezellig Ja. even, nou. leuk Haiti. Ik ga het nooit in, maar Nee, maar het is typisch iets voor vrouwen, denk ik. Hè? dat idee had ik wel eens wat. Ja, Maar... ja, maar heel leuk. Gezellig. Nou, dan wens ik u heel veel plezier. Ja. Is het laatst klaar?
Nee, dan is het klaar? Wij gaan in ieder geval tot en met woensdag. Oh, je investeert om te mijn waasje. Ja, het beton is nog niet ver genoeg uitgehaald om het verkeer eroverheen te hebben. Dus het weekend overblijft de tent nog gaan. Ja. En dan na het weekend gaat de tent weg en dan... Wat kent het doorheen? Dan kan het dinsdag, woensdag moet weer open. Oh ja. Dus even afwachten. Heel belangrijk drutje, want er zit van die tenten omheen, dus je kan net zien hè, hoe het drutje dat is vanwege het betonslot. En dat gaat niet als het vriest, dus vandaar. Nee, dat is ook zo inpakt als een soort cadeau. Ja, bijna. Maar het zijn van die grondwerkers die kunnen niet tegenkomen. Toen me omheeg. Toen me omheeg. Vond het nou dan toen me omheeg. Toen me omheeg. Toen me omheeg. Vond het nou leuk filmpje toch dan dient toen me omheeg. Goeie. Goeie Ton. Geweldig.